genodigden van het Geels Volkstoneel. Ik heb inderdaad over een 5-tal jaren terug de langste toespraak gehouden uit mijn leven op deze plaats. En ik kan u geruststellen, ik ga dat niet herhalen. Ik moet ook zeggen dat het toen reeds een vergevorderd uur was. En het had allemaal te maken met de opening. En het is niet zoals Gaston daar straks gezegd heeft van die eerste spadesteek. Dat was niet daar, maar dat was daar. En dat was niet met een schub, maar met een heel klein schubje mocht ik toen spelen in de zandbak van het Geels Volkstoneel. Ik zal het nooit vergeten. Beste vrienden, 25 jaar Geels Volkstoneel. En ik spreek dat toch zo graag uit. Geels Volkstoneel. Geels moet ik niet uitleggen. Dat weet u en dat beseft u als geen ander wat dat betekent, wat dat inhoudt. En ik heb de laatste 2 jaar als Vlaams parlementslid nog meer geleerd en mogen ervaren wat Geels betekent. Dat gaat over gezelligheid, gastvrijheid, maar ook vooral echtheid en puurheid. Daar staat Geel voor. Volks, wel, dat heeft te maken met onze geschiedenis, de barmhartige steden. Wij zijn geen stad. Wij zijn een echte, landelijke volksgemeente. Wij kennen elkaar, wij begroeten elkaar en wij zijn vriendelijk voor elkaar. En toneel, beste vrienden, dat speelt men overal. In Brussel, in Antwerpen en in Geel. Maar zoals men toneel speelt in Geel, en vooral het Geels Volkstoneel, dat is ongeëvenaard. Dat mag ik hier wel zeggen. En wat ik hier in die 25 jaar, en gelukkig mag ik hier zeggen dat ik 28 jaar in Geel woon, want anders zou u mij kunnen zeggen van kijk, u hebt het allemaal niet meegemaakt, maar dit heb ik mogen meemaken. Wel, dat heeft te maken met mensen die met enthousiasme, met gedrevenheid, maar vooral ook met het hart op de juiste plaats voor cultuur, amusementswaarde willen brengen voor anderen. En ik heb enkele woorden die ik de laatste jaren gebruikt heb in een toespraak gereserveerd voor u. En voor sommigen die hier aanwezig zijn, zullen dat zich zeker herinneren. U weet dat in het jaar eind 2004 men in Nederland en ook in Vlaanderen gezocht heeft naar het mooiste woord. En in Nederland had dat iets te maken met liefde. Maar de Vlamingen die kozen voor goesting. En goesting, beste mensen, dat is de eerste voorwaarde om iets te kunnen doen in uw leven met veel passie. Met veel engagement. Dat is een absolute voorwaarde. En wat ik bij al die leden van het Geels Volkstoneel heb mogen ervaren, dat is goesting. En niet alleen voor de zeunt, beste vrienden achter de toog, maar eigenlijk voor alles in het leven. Want als je iets goed wilt doen in uw leven, dan moet dat met volle goesting zijn. En uiteraard, als je een goed toneel wilt brengen, dan is die goesting weliswaar een voorwaarde, maar dan moet je dat ook met vol engagement kunnen invullen. Het repeteren, het oefenen,
Gaston, het narepeteren, en ook voor zijn echtgenoten, is heel belangrijk. Maar voor wat doet je dat? En de Luc heeft gezegd, voor dat is waar. Maar je doet dat uiteraard ook voor uw eigen plezier. Voor uw eigen engagement. Maar je doet dat des te meer met overgave en met kwaliteit. Voor het plezier en het amusement van anderen die komen kijken naar uw voorstellingen. En dat is nu net de verdienste van het Geels Volkstoneel. Niet alleen doen aan cultuurcreatie voor zich, maar aan cultuurspreiding voor anderen. Cultuur brengen vanuit uzelf voor eigen volk. En voor eigen volk niet in de verkeerde zin verstaan, beste mensen, maar voor iedereen bedoel ik dat. Dat is de kunst van het leven. En u hebt dat de voorbije 25 jaar schitterend gedaan. En ik moet nog één ding zeggen, en dan sluit ik weliswaar af. En ik denk dat ik aan de helft van mijn tijd zit van de vorige keer. En daar ben ik blij om, en waarschijnlijk u des te meer. Maar wat het Geels Volkstoneel gedaan heeft, naast de cultuurwaarden die zij betekenen voor Geel en ook voor mensen ver buiten Geel, dat is toch wel uniek. Waar heel wat verenigingen, en die bestaan uiteraard allemaal uit vrijwilligers die hun schouders zetten onder hun eigen project, maar wat het Geels Volkstoneel gedaan heeft gekregen door hier een eigen zaal te bouwen, wel, dat is uniek. Heel wat verenigingen kloppen bij ons aan, bij gemeenteraadsleden, schepen en bij mijzelf, om steun. Uiteraard hebt u ook hier een beetje steun gekregen, maar wat hier verwezenlijkt is, een eigen cultuurtempeltje bouwen. Voor uzelf, maar nog veel meer voor alle anderen, die eigenlijk garant staan voor de vrijheid die u hebt, voor het organiseren van uw eigen Geels Volkstoneel, maar vooral de onafhankelijkheid die u gecreëerd hebt, wel, dat is een bijzondere verdienste. Dat is bijna onevenaarbaar. En ik bewonder u daar uiteraard voor, maar ik bewonder u nog veel meer voor alle cultuurevenementen die u gebracht hebt voor de gemeenschap. Bedankt, proficiat en het gaat je goed naar de toekomst toe. Bedankt.